Slechts één ondernemer durfde het aan een plan in te dienen om zwembad Schuttersveld in leven te houden. Maar het voorstel was onvoldoende. Met een mooi woord de business case, dus het gaat over de kosten, de opbrengsten en de meerwaarde voor de stad, heeft hij uiteindelijk geen goed plan in kunnen dienen. En dus is het per 1 juli over en sluiten. Dat is jammer voor de trouwe bezoekers van het zwembad, maar ook vervelend voor de wijk, zo vindt de gebiedscommissie. Sport en bewegen is een heel belangrijk middel om kroonswijkers en jeugd te activeren en te betrekken. Ja, dus in dat opzicht is het heel jammer dat dit gaat sluiten. Ja. De verenigingen die gebruik maken van Schuttersveld gaan naar andere zwembaden. En ook het personeel zal gaan verhuizen. De wethouder wil vooral benadrukken dat Rotterdam nog altijd veel aandacht heeft voor zwemliefhebbers. We kennen 16 zwembaden, waarvan 14 overdekt. En gaat nu Schuttersveld gaan we sluiten, maar er komen er ook 4 bij. In Oud-Zandepolder komt er 1 bij, 2 op Zuid, waarvan op Zuid ook nog een 50 meter bad. Dus ik vind dat wij goed kunnen laten zien dat we én investeren en kwaliteit en kwantiteit goed met elkaar afwegen. En er komt een einde aan de verschillende tarieven in Rotterdam. Zo betaal je voor een dagpas in zwembad Rotterdam-West 3,65. Zwembad Wilgering 4,15. Het oostelijk zwembad 4,60. En in zwembad Sjaarloos betaal je 3,35 om baantjes te zwemmen. En nu is het gemiddelde tarief op 3,90 bepaald. Want ik vind het gek dat je op de ene plek in de stad veel meer moet betalen voor hetzelfde wat je krijgt. Schuttersveld is over 3 maanden dus verleden tijd. Maar wat dan? Ik denk dat je niet zo snel hier een balletschool of een paardenschool zou moeten beginnen. Maar het moet iets passen wat bij de arbeider past, de Krooswijker past. Hè? Je zou kunnen denken, hè? Bert van Klaver heeft hier vroeger altijd in Krooswijk gewoond. Een boksschool. Ja, waarom niet? Een leeg zwembad lijkt met een beetje fantasie best op een boksring.